Goedemorgen. Dan komt de titel ophelling. Nou, zo makkelijk zal het net worden, denk ik. Maar ik kom in titel vooral verdedigen, Joet. Amos. Amos. A-M-E-L-S. Amos. Ja, Douwe. Het moet duidelijk wezen. Douwe Amos is nog geen bekende Nederlander. Maar hij is wel de beste heegspringer van het land. En veel succes. Bedankt. Amos vestigde zijn naam in de atletiekwereld definitief een paar weken. In Leverkusen sprong hij voor het eerst over de magische grens van 2,20 meter. Ja, 2,20 is wel een barrière inderdaad. Zeker omdat de just en ik, dat was maar die 2,22 steek nou opeens vijfde aller tieners is maar. En ja, dat is wel echt een barrière, ja. Ja, en wat doet dat met hij? Ja, dat is natuurlijk heel mooi, maar ja, vooral omdat dan eindelijk toch die progressie boeks die eigenlijk al langer on het ziekje wist is. Maar. Dus dat is vooral het mooie, dat eindelijk ik in het resultaat die arbeidsjust is maar. Wilst Amos hem onmeldt bij de wedstrijdleiding, maakt zijn trainer Rini van Leeuwen hem druk over de positie van het heegspringen in de zeel. Die is net goed. Scheidsrechters spreken. Ja, want ik zie dat de hoogspringmat niet goed ligt. En ik wil graag weten hoe dat veranderd kan worden. Verplaatst. De hoogspringmat wordt nog verplaatst. Die wordt nog verplaatst, dus dat weet ik. Wordt die verplaatst, ja. Oké, nou dat is mooi. Ze gaan hem verplaatsen en ze zeiden dat ze hem op de sprintbaan gaan leggen. Op de sprintbaan? Zo? Dat vermoed ik. Echt? Dat denk ik, Dat zou best wel tof zijn. Ik kom van rechts onrennen. En van links hadden ze dan Volken al genoemd en van rechts net. Dus dat zou net eerlijk wezen. Maar ze willen hem nou volgens mij een kwartslag draaien. Zodat we de hele baan eigenlijk als roemte houden. Dus dan komt het wel goed. Onder omstandigheden zal het dus net lezen. Op de tribune treft Amos zijn trainingsgenoot, maar Joet ex-concurrent Jan-Peter Larsen. Beide mannen trainen together in Zoetermeer en binnen de beste heegspringers van dit moment. Larsen wordt al 4 keer Nederlands kampioen, maar weet ook dat Amos hem intussen voorbij is. Het is super goed voor het Nederlands hoogspringen dat er weer iemand boven de 220 springt. En Douwe is natuurlijk heel talentvol. Hij is ook nog jong, dus hij heeft nog veel mogelijkheden om nog verder door te groeien. De warming-up zit erop en Amos is klaar voor de wedstrijd. Hij ziet nog even contact met zijn trainer, die het net vernuver is over de ontwikkeling van zijn pupil. Ik ben niet verbaasd over de ontwikkeling, maar wel dat het nu zo snel gaat. Want we hadden eigenlijk gepland dat hij dit jaar over de 220 zou springen. Ja, dat gebeurt eigenlijk al vrij snel in Duitsland in een wedstrijd. En nog makkelijk ook, dus ja, dat is wel de verbazing dat het zo snel gaat. Ja. Maar ja, het is al een aardige curve die Douwe aan het maken is. Hij is degene die zeg maar, op jonge leeftijd al heel erg hoog springt. Er zijn er niet veel in Nederland beter geweest. Dus ja, het gaat al snel, het moet niet te hard gaan. Zit daar een gevaar in? Ja, het gevaar is dat je zo hoog gaat springen dat je lichaam er nog niet klaar voor is. En dan komen de blessures op de loer. Hè? Dus. Daar zal de dragster dus om denken matten. De wedstrijd verrint nevens verwachting. Amos en Larsen bepalen de titelstrijd en brengen elkaar naar behoorlijke hichten. Beide helden ze 2,18 meter en dan komt de Lotte op 2,21 meter te lezen. Beide mannen falen op haar eerste 2 sprongen en dit is de laatste kans voor Larsen. Het is krekt net, het scheelt haast niet. Maar Larsen helpt het dus net en dan had Douwe Amos nog 1 kans. Hij maakt opnieuw de grens van 2,20 meter voorbij om de titel te pakken en hij docht het. Voor de 2e keer op rij wordt Douwe Amos Nederlands kampioen. Die treden boven op 22, toen moest ik wel. Nou ja, en technisch jongen wie het net een fantastische sprong, maar ja, wie wil heeg genoeg. Ja, we werden Nederlands kampioen. Ze zeiden wel eens dat het prolongeren van een titel moeilijker is dan de eerste keer winnen. Maar ik denk dat dat Joet zeker het geval weer. Maar ja, het maakt het wel extra mooi. Amos wil dan zijn persoonlijke record nog onscherpje naar 2,24. De limiet voor het EK deze zomer is 2,26 en voor de Olympische Spelen moet hij 2,31 springen. Maar daar komt hij net aan. Het bloedt bij 2,21, maar hij is pas 20 jaar en de beste jaren moet er nog komen. Maar de Nederlandse titel, die had er binnen.